Bank heeft Flightcare veroordeeld wegens discriminatie en heeft beoordeeld dat er geen sprake zou mogen zijn van ontslag. Maar Maria heeft haar werk steeds nog niet teruggekregen. Maria staat nog altijd op straat, zoals we dat vandaag hier ook doen. Vandaag staan we hier dus op straat om ons ongenoegen daarover te uiten. Gisteren hebben we nog op de Nationale Raad van het ACV beslist om werk te maken van een betere bescherming van de delegees. Een betere wettelijke bescherming via een wijziging van de wet van 19 maart 1991. Dus met andere woorden, met een daadwerkelijk recht op reïntegratie. Vandaag willen we voor het arbeidsstof een aantal bouwstenen aanbrengen die kunnen leiden tot zo'n verbetering van de wet. Maar we willen ook een betere bescherming door ons syndicaal werk te versterken. Want de beste bescherming is nog altijd een sterke achterban. Voor die betere bescherming zullen we moeten strijden. We zullen nog meer dan eens op straat moeten komen, maar vandaag tonen jullie dat we daartoe in staat zijn. Maar de werkgevers, die hebben het nog altijd niet begrepen. En Flightcare spant eigenlijk de kroon. Minder dan een jaar nadat Flightcare Maria aan de deur heeft willen zetten, hebben ze nu een ontslagprocedure opgestart tegen de nieuwe hoofddelegé van het ACV, Georges Kierlonki. De zaak van Georges komt voor op de arbeidsrechtbank 17 juli aanstaande. En we zullen Georges even hard verdedigen als we dat doen voor Maria. En Georges heeft ook nood aan jullie steun. En ook de vrienden die hier vandaag niet zijn, roep ze op om meedrangen te sluiten. Daarom ook een oproep om hier op 17 juli om 14 uur opnieuw te staan om Georges een hart onder de riem te steken.